Begon heel chaotisch, want de eerste start dat wie een absoluut drama. Maar gelukkig hier deze man die hier in de studio zitten er helemaal geen les van. Die wien van tevoren trouwens ook goed in de concentratie bezig. Dat is het Bolzerter scootje. Dus zij zit al, die zorgen ervoor dat ze Joert de centraal scootje van us binnen. En zij juster de overwinning behellen. En eigenlijk zouden ze nog wel wat meer willen, want ze willen al een beetje als kampioenskandidaat beschilderd. Nou, wat voor route hier we Joert van een vaargeul naar de orenkant daar, weerom naar de dik en dan weer omheug. Maar dat wie een hele vreemde route, maar dat zullen we aan zien. Maar daaronder bij die start, wat is er aan de hand? Daar is het eigenlijk heel druk. Ja, misschien, ja, het wie er wel heel druk, ja, maar ja, goed, daar kiezen we zelf voor. Hè? Wie je daar lezen. En dat iedereen zo'n regels had, gebeurt er verder niks spannends. Maar als je dan op onrechtmatige wijze terug de wing en op het onrechtmatige moment, ja, dan dat spaart natuurlijk. En waar is dan de schuldige? Nou, dat wie een optelsom. Ik bedoel, ik weet de Grauw wie de onderste en Jouwer, Loider en de Grauw op een wien en terug de wien. En toen moest het hele spektakel moest maaien om derde mijn ervaring te vermijden. Nou ja, en wij konden niet meer draaien om Heerenveen. Die moest, daar zit wat achterlijk voor, dus ik moest achter Heerenveen langs en dan vaar je weer in per oren. Zonde, hè? Ja, helemaal waardeloos. Het is een machtige wedstrijd en mooi wetter, mooi wien. Ja, zonde. De opstekker er van wij en dat met morgen met Douwe Koer. De tweede start dus net meidwaan, maar in de protestkamer wordt dit verder uitvochten. Die tweede start, nou ja, toen zijn we dan maar we maar eens even beneden zijn, want daar wonen ze blijkbaar al hierheen, want daar zie je het gelok dan een beetje. Jouwer zit daar, Lemmer zit daar, maar Jouwer die maakt nou weer waarom, want die hier een te betierde start. Een te betierde start die ik een beetje wie van Zuidwest ook wat net eens bij de tonnen kwam en Langwaard die kwam en ik net bij de tonnen en die maakte daar achter Lemmer weer waarom keren en dan maakt Jouwer wat daar boven de Lemmer leidt, krijgt waar zit er de Lemmervoort is. En dan ik nog Sjen. De orenskippen ben op wij naar deze tonnen die er wat zuterig bij lei. Die transponders ben denk ik wat te zwier. Maar dat hinderen Lemmer en Jennewaard neer. Want die zijn van wij binnen de eerste bij die tonnen. Nou, Lemmer gaat al een beetje eronder terug wat Jennewaard onbelangrijk. En dan is dit de volgorde verder. Twat Jennewaard voorlopig. Tred is Bolt het Vietwaard zijn. En 5 is de hele mannen. En Sakje is dan verder in een voorlopig sappelend koeltje. En hier achteraan daar zitten de orenman. Die komen langzaam wat naar voren. Zuidwesthoeken komt er ertussen. Dan komt Louter. En daar is Heerenveen pas. Die hier wordt wel wat meer won. Maar hij kwam net bij deze eerste. Die keer voor het eerst naar de tweede hege tonnen in. En dan kan Jenne Waard mijn opschitterke nog in dezelfde lijn komen als Bolzert. Want dat weer wat verder voortzet. En dan kan Jenne Waard als eerste om de tonnen in. Te gerren mij trouwens Lemmer die van de orenkant kwam. Die koelde er een beetje tussen. En Bolzert sluit om. Maar Lemmer die stroest hier. Of Jenne Waard stroest hier over de Lemmer heen. En die eerste treien die rekken er een mooi eindje uit. Want de vierde en de vijfde die komen even letter. En daar moesten we even op wachten. Alhoewel we net al te volle verschillen in zitten. De vierde is Waals Eind, komt goed terug. En de vijfde is de hele mannen. En die twee kan ik de hele midjes aan nemen. Want die ben dat ik de hele midje bleun. Ben ik zo dicht bij elkaar bleun. Die had een hele leuke midje te gerren op de snitser. Maar achterin daar weer volle meer strijd. Daar kwam de Jouwer in naar die valse start weer naar voren. Moest er tussen bij Heerenveen en Grauw. En Heerenveen en Grauw kon maar net naar voren komen. En dan kan zijn club als die Jouwer daartussen trok komen. Ja, de Douwe Visser roept hier van protest. Ik weet net over het ik inzien had. Hij hier wel een beetje serieus, maar hij koelde er wel tussen terug. Dus de Jousters die de Lutsen hadden net al te volle van aan. En die protestlagen die er hingen, die winnen nog van die allereerste start. Nou kan Heerenveen er dus weer wat tussen prutsen. En zo wie het wel een leuke strijd. In een wien die staar gewoon wat meer bij. Je ziet dat ik naar Jennewaard. Die krijgt hier een mooie koelte om de tonnen. En die leidt mooi voor. En daar komt de Lemmer achterom. En dan komen de Bolzetters. De eerste treien die weer een mooi eindje. Een liets eindje uit. En die konden haar voorlopig even tevreden stellen. Mij het zielen achter elkaar aan. En de Sjen als je nog een slagje meisje kon om een slag naar voren te komen. Want zachtvolle ziet er nou ik weer net in die route. Nou, dan komen de oren op het tonnen aan. En dan is het de Jouwer die het vier naar voren komt. Die maakt hier
achter de hele mannen. Komt dat wel goed meestal? Ja, het komt correct goed. Maar hij moest al even extra roppen. En dan kan er tussen komen. En dan ieder aardig wordt Leur voorbij intussen. Jouwer is de Zuidwest ook ik voorbij. En dan komen Jereveen en Grauw daarachter. En ze koen maar net naar voren komen. En ze ziet een hultiet mijlkoor in de street. En eigenlijk ben ze op papier nog de titelpretendenten van dit hier. Maar dat ziet er vanmiddag net on te zien zelfs. Douwe Visser zit hier een beetje lulkig aan het helm. Jenne Woord voorop en dan die oren erachteraan. En dan schoimt het is alweer ingeslag. Naar de pier, bij de pierlans omheug. En dan naar die tonnencenten komt. Die wat heuger als de oren. Maar verder verschil zie je er alweer net in. Nou, eens even naar deze man Sjen die hier Zuidwest ook niet om de tonnen komt. Daar zit Jereveen achter. En Harm die scoorde al het even. Want die kwam er een beetje raar tussen. Maar het koer alweer correct. Want de skippen die zitten net 4 van elkaar oud. En dat je zeker zijn route hult niet zielen de hullen met je. Dan bloei je dicht bij elkaar. Hier zit ik te zien. Alweer op een rietje op wij naar de tonnen. Nou ja, en dan zit er dus eigenlijk geen street in. En dan kan je maar beter de finish er zo wat ik inlezen. Even zien dat Jenne Woord voortgaat. En dan komt de bolzitters daaromheen. Want die ben intussen naar het tweede plak troscoot. Daar vertellen we Asus wel wat meer over. Nou, en dan zitten we achterin weer met de street. Hoe komt dat met Jereveen en Grauw? Die komen aardig om het tonnen. En met Jouweren bedoel ik, die komt aardig om het tonnen. En die leidt voorlopig dan op een zesde plakje. En dan komt de Zuidwesthoeken, komt Hult die weer naar voren. En dan komen de Brouwer en Visser. En die man die hier haar volle mooie voorstellen. Misschien maar naar deze situatie. Jereveen zit deun achter de Zuidwesthoeken. Beziek het goed om die tonnen te komen. Maar dan komt Grauw er nog achterwij. Dan maakt Jereveen Hundal om de Zuidwesthoeken heen. En pof, daar is Grauw. En die zetten we dan in één keer tussen. Prachtig beeld trouwens op Snitsen. Maar wat je zag in het Sjenljocht aan het filmpje binnen. Wij zijn bij de finish. Werd Gerhard Pietersma de vreugde had. Want hij wint Joert op een nij een wedstrijd. En hij is daar verschrikkelijk bleek bij. De Jenne Walsers die staan heug in het klassement. Maar dat is natuurlijk deze man en ik. Want zij juichen ik op de finish. Die komen hier op het tweede plakje. En ze zitten hier. Ze juichen daar. Nou, je mij nog ik wel even jongens.